أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين
Alle lof zij Allah. Dankzij de genade van God werd de Jalsa Salana, de jaarlijkse bijeenkomst van Groot-Brittannië, vorige week gehouden. Degenen die de Jalsa hebben bijgewoond en degenen die het gevolgd hebben op MTA, hebben geprofiteerd van de zegeningen van de Jalsa. Iedereen informeert mij tijdens ontmoetingen of door middel van brieven dat er dit jaar heel wat verbeteringen zijn in de organisatie van de Jalsa. De toespraken van dit jaar, die zowel spiritueel als wereldlijk waren, werden zeer goed voorbereid en voorgebracht. Zoals altijd vertel ik in de vrijdagspreek na de Jalsa over de zegeningen van God tijdens de Jalsa en de bevindingen van gasten. Verder bedank ik de vrijwillige werkers van de Jalsa en vermeld ik enkele tekortkomingen in zaken organisatie. Met de genade van God beïnvloedt de atmosfeer van de Jalsa elk vroom persoon. Sommige niet-Ahmadis en niet-moslims komen de Jalsa bijwonen omdat hun Ahmadi vrienden vertellen over de zegeningen van de Jalsa en omdat ze willen nagaan in hoeverre dit waar is. Wanneer deze vrienden de Jalsa bijwonen, erkennen ze dat hun bevindingen van de Jalsa de oorspronkelijke beeld overstijgen. Er zijn sommigen die zo onder de indruk zijn dat ze de eed, de beit, afleggen. Dit jaar zijn er 2 Russische gasten die door de indruk van de Jalsa de eed hebben afgelegd. Gasten van Guatemala, Chili en Costa Rica, afkomstig van Zuid-Amerika, namen niet deel aan de beit, maar waren zeer onder de indruk. Nadat ze de hele Jalsa hadden bijgewoond, hebben ze mij ontmoet en verteld dat ze betreurden om niet deelgenomen te hebben aan de beit. Ze zeiden dat ze de waarheid gevonden hebben en de beit wilden afleggen. Deze 6 mensen, waaronder 4 mannen en 2 vrouwen, hebben gisteren na de zogergebed de eed afgelegd. Een van die mannen die gisteren de eed heeft afgelegd was de heer Sami Kadri. Hij leeft in Guatemala, maar is afkomstig van Jordanië. Hij vertelt dat hij in de Jalsa de eenheid, liefde en affectie gezien heeft die de heilige profeet, vrede zij met hem, in ons wilde opwekken. Hij was onder de indruk door de organisatie, discipline, onderlinge liefde
nederigheid en medeleven. Hij zei dat de Jalsa een illustratie is van de hadith waarin de heilige profeet, vrede zij met hem, zegt dat de gelovigen zoals één lichaam zijn. Wanneer één deel van het lichaam pijn lijdt, wordt dit gevoeld door het hele lichaam. Verder zegt hij dat hij de beste beloning wenst voor de werkers van de Jalsa. De heer Sabilla uit Costa Rica vertelt dat hij erg onder de indruk was van de organisatie van de Jalsa en de manier waarop elke werker zijn taak volbracht. Hij was verheugd over de discussies die hij voerde met gasten vanuit verschillende landen en op die manier vond hij dat zijn geloof werd versterkt en hij kreeg ook meer interesse in de ware islam. Verder zegt hij dat de vrijdagspreken, richtlijnen en adviezen van de kalif bedoeld zijn voor alle Sunni en Shia moslims. De mevrouw Diana Neima uit Costa Rica zei dat de Jalsa een unieke belevenis was en dat de wederzijdse liefde tussen mensen met verschillende origines een grote indruk maakte op haar. De atmosfeer tijdens de bid herinnerde haar aan de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Ze zei dat de Ahmadiyya-moslimgemeenschap zeker zal uitbreiden en de liefdevolle boodschap van de islam zal verspreiden. Deze dame heeft gisteren ook de eed afgelegd. Inderdaad, de Ahmadiyya-moslimgemeenschap toont de prachtige boodschap van de islam. Deze liefde en affectie kan door iedereen worden geobserveerd. Dit creëert een verlangen om een deel van de ware islam te zijn, of tenminste de misvattingen over de islam worden zo opgehelderd. Dit is het bewijs dat de islamitische leerstellingen niet ouderwets zijn en dat God deze gemeenschap altijd bijstaat. Een familie uit Pakistan vertelt mij een keer dat een oude dame in hun familie een sterke tegenstander was van de gemeenschap. Wanneer ze een keer mee naar Rabwa moest gaan, woonde zij de Jalsa bij. Ze zag de spirituele atmosfeer en de organisatie van de Langarhana en luisterde naar de toespraken en was zo onder de indruk dat ze de eed aflegde bij de tweede kalif. Inderdaad, tijdens elke kalifaat kwamen mensen de Jalsa bijwonen en werden positief beïnvloed. Dit is de teken van de waarachtigheid van de beloofde Messias, vrede zij met hem, en een teken van goddelijke bijstand aan de kalifaat.
Deze belevenissen kunnen niet gerealiseerd worden door menselijke inspanningen. De atmosfeer van de Jalsa is een stille vorm van tabligh, waarbij elke werker van de Jalsa een stille missionaris is. Gasten zijn onder de indruk van de stille werk van alle vrijwilligers zonder enige paniek te tonen en zonder ruwe taalgebruik. Mannen, vrouwen en kinderen zijn allemaal bezig met het dienen van anderen. De Jalsa dient als een bron van geloofsversterking voor Ahmadis. Sommige mensen geven toe dat ze zoeken naar tekortkomingen in de Jalsa, maar zelfs zij hebben dit jaar toegegeven dat dit jaar de vrolijkheid van de werkers veel groter was dan vroeger. Nu vertel ik de belevenissen van belangrijke gasten van de Jalsa. Een spreker van Kinshasa, Congo, vertelt dat hij voor de eerste keer de Jalsa heeft bijgewoond. Hij heeft het hele proces van de bid gevolgd. Hij ervoer dat iedereen elkaar ontmoette, alsof het oude vrienden zijn. Hij vertelt dat hij ooit eens een provinciale bijeenkomst plande en door de disorganisatie er op de eerste dag al 26 doden vielen. Hij was enorm onder de indruk door de organisatie van de Jalsa, waarbij niemand op een hoge toon praat en zelfs kleine kinderen met liefde en enthousiasme water serveerden. Kinderen hebben liefst alles voor hun eigen, maar de Jamaat heeft de kinderen vanaf een jonge leeftijd getraind om de comfort van anderen prioriteit te geven. De meneer schrijft dat hij na de Jalsa naar de ambassade ging en aan de ambassadeur vertelde dat hij veel conferenties heeft bijgewoond, maar de uitstekende organisatie die hij tijdens de Jalsa heeft waargenomen, heeft hij nog nooit gezien. De minister van Buitenlandse Zaken van Benin zei dat hij geen woorden vindt om de organisatie van de Jalsa te prijzen. Hij zag kinderen, volwassenen en ouderen die ijverig werkten om de Jalsa tot een succes te leiden. Hij zei dat hij de wereld heeft gezien en ervaring heeft met afspraken gemaakt door supermachten zoals de VS. Doch een uitstekende bijeenkomst zoals de Jalsa had hij nog nooit gezien. Hij zei dat het geheim achter de sterkte van de gemeenschap de Khalif is. En het is deze gemeenschap die vandaag werkt aan vrede en broederlijkheid. De minister van Defensie van Uganda
zei dat het onmogelijk is om zijn belevenis te uiten. Hij heeft de tentoonstelling gezien en een ontmoeting met de huzoer gehad. Hij vertelde huzoer dat alleen een leger zulk een discipline teweeg kan brengen. De huzoer zei hierop dat zelfs het leger van Uganda dit niet kan teweegbrengen. Hierop gaf hij huzoer gelijk. Een gast van Griekenland, die Griekse vertalingen uitvoert voor de gemeenschap, verzond een e-mail waarin hij zei dat het geen kleine zaak is om zulk een groot aantal mensen bijeen te brengen in zulk een vredevolle manier voor de zaak van liefde, vrede en gebed. Hij zei dat de Ahmadiyya-gemeenschap niet zomaar geld uitgeeft voor armen. Integendeel, ze zorgt ervoor dat deze mensen op hun eigen benen kunnen staan door middel van verschillende projecten. Hij zei dat hij van niemand een klacht heeft ontvangen tijdens de Jalsa en hij zag alle vrijwilligers opgewekt werken. Ze werken uiterst hard om de gasten te dienen en hun een gevoel van thuis te geven in de jamia waar ze verbleven. Een televisiedirecteur uit Nigeria was ook de gast. Hij zei dat de organisatie tijdens de Jalsa van een internationaal kaliber was en dat de toespraken uitstekend waren. De ceremonie van de beit, de eedaflegging, heeft een diepe indruk achtergelaten. Hij zei dat hij heel emotioneel werd in het bijzijn van de kalif, omdat hij de reden kon zien waarom alle Ahmadis hem volgen. Hij zei dat hij de liefde en affectie die de mensen op de Jalsa toonden, nog nooit heeft waargenomen. Verder zei hij dat als hij terugkeert, hij iedereen zou meedelen dat alle moslims dit voorbeeld moeten volgen. Een redacteur-assistente van een krant uit Nigeria zei dat ze door het bijwonen van de Jalsa heeft gerealiseerd dat alle leden van de gemeenschap elkaar groeten met een glimlach vol met liefde. Ze zei dat ze sinds 18 jaar een journaliste is en zonder twijfel kan zeggen dat de Ahmadiyya-gemeenschap de ware islam voorstelt. Een burgemeester van Kasterlee uit België zei dat hij kennis maakte met de ware leerstellingen van de islam. Hij zag met zijn eigen ogen hoe deze leerstellingen in de praktijk worden toegepast door de Ahmadis. Hij kon de wederzijdse liefde in de ogen van de mensen zien. Voordat hij naar de Jalsa kwam, heeft hij enkel contact gehad met Ahmadis in zijn stad. Doch, nadat hij de Jalsa heeft bijgewoond, zag hij hoe de gemeenschap opereert op een internationaal niveau en dat ze alles toepassen wat ze prediken.
Hij zei dat de organisatie van de Jalsa uitstekend is. Verder heeft hij ook de stand van Humanity First bezocht en de Engineers Association en was onder de indruk van de liefdadigheid van de gemeenschap. Hij zei dat hij de gemeenschap veel meer apprecieerde nadat hij de Jalsa had bijgewoond. De wijsburgemeester van Turnhout uit België zei dat hij tijdens de Jalsa een islam zag die het tegenovergestelde is van de islam dat men waarneemt vanuit de media. Hij wil de boodschap van de ware boodschap van de islam verspreiden en ervoor werken aan een eenheid van het mensendom. Hij zei dat hij heeft gezien hoe de gemeenschap van zijn stad ernaar streeft om de mensheid te dienen. Maar na de Jalsa heeft hij ervaren dat de hele Ahmadiyya gemeenschap wereldwijd streeft naar dit doel. De vrouw van de wijsburgemeester vertelt dat ze een unieke liefde heeft ervaren wanneer ze de vrouwen van de Jalsa bezocht. Er was een indrukwekkende atmosfeer wanneer de kalif de vrouwen Jalsa kwam bezoeken. Duizenden vrouwen luisterden in stilte naar de toespraak van de kalif. Ze zei dat ze in de toespraak van de kalif de antwoorden kreeg voor de vragen die ze had in verband met de leerstellingen van de islam met betrekking tot de vrouwen. Een vriend vanuit België die de Ahmadiyya gemeenschap al een lange tijd kent, had voor de eerste keer de Jalsa bijgewoond. Hij heeft alles gezien in deze 3-daagse Jalsa en zei dat de Ahmadiyya moslimgemeenschap zonder twijfel de ware islam voorstelt. Hij zei dat hij mensen zag wenen tijdens het gebed en dit had een diepe indruk gemaakt op hem. Een journalist vanuit Malta, die ook een televisiehost is, kende de gemeenschap sinds 3 jaar en interviewde Huzur. Hij zei dat het voor hem evident is dat de gemeenschap in de 125 jaar na de oprichting een enorme vooruitgang heeft geboekt en is gevestigd in 206 landen. Dit zou niet mogelijk kunnen zijn zonder goddelijke hulp. Hij zei, met betrekking tot de discipline in de Jalsa, waar er discipline is, daar is God. Hij zei dat nadat hij zou terugkeren, hij een documentaire zou uitzenden van 1 uur, gebaseerd op het interview van Huzur en de gemeenschap. Een professor die filosofie onderricht in een college in Malta, zei dat hij een gedetailleerde artikel zou schrijven over de gebeurtenissen in de Jalsa, zodat anderen ook kunnen profiteren van de religieuze en wereldlijke adviezen. Ahmadi
en niet-Ahmadi-gasten kwamen uit Frans-Guyana ook naar de Jalsa. Onder hun was een christelijke professor die zei dat hij niet begreep waarom hij werd uitgenodigd voor de Jalsa. Hij besefte wel dat de Jalsa niet enkel voor de leden van de gemeenschap was, het is bedoeld voor de hele wereld. Hij zei dat hij enorme rust vond in de recitatie van de Heilige Koran en heeft deze ook meegekregen. Dit jaar kwamen heel veel nationale en buitenlandse journalisten naar de Jalsa. Een hindoeïstische journaliste zei dat haar moeder haar heeft gewaarschuwd om geen moslim-evenementen bij te wonen. Ze zei dat deze mensen gevaarlijk zijn en haar zouden vermoorden zonder dat iemand dit te weten komt. Na de Jalsa wilde de journaliste haar moeder meedelen dat Ahmadis meer vredevol zijn dan de Hindoes en ook dat ze kennis moet maken met de prachtige leerstellingen die werden meegedeeld tijdens de Jalsa. Een journaliste uit Belize, het land waarin de gemeenschap zich dit jaar heeft gevestigd, kwam de Jalsa bijwonen. Ze zei dat haar belevenissen beter waren dan ze had verwacht. Ze heeft gereflecteerd over onze motto: liefde voor iedereen, haat voor niemand. En inderdaad, ze voelde de liefde overal in de Jalsa. Ze zei dat ze altijd zou onthouden wat de gemeenschap haar heeft gegeven. En ze bedankte iedereen die vrijwillig gewerkt hebben op de Jalsa. Ze zei dat ze geboren was in een strikte Sunni-moslimfamilie. Ze verwijderde zich van de islamitische leerstellingen door de ruwe karakter van haar familie, maar toch bleef ze geloven in een God. Haar belevenis van de Jalsa was uniek, waarin ze waarnam dat geen enkel Ahmadi vrouw of meid beperkt werd. Zij deden wat ze wilden in alle vrijheid. Ze liepen rond in de bazaar en ontmoetten elkaar met liefde. Ze zei dat als ze geboren zou zijn in een Ahmadi-familie, dat ze niet zou rebelleren, zoals ze dat deed bij haar familie. Verder zei ze dat ze veel vrienden had gemaakt tijdens de Jalsa. Huzur zei dat de Ahmadis dankbaar moeten zijn aan Allah, omdat ze geboren zijn in een Ahmadi-familie, of omdat ze de Ahmadiyyat hebben aanvaard en dus beschermd zijn van zaken die anderen doen rebelleren. Huzur zei ook dat sommige Ahmadi meisjes zich op momenten slecht gedragen. Zij moeten zich herinneren dat anderen onder de indruk zijn van onze levensstijl. Ze moeten zich niet minderwaardig voelen of lijden onder complexen. De leerstellingen van de islam zijn volgens de menselijke natuur.
Een journaliste zei dat ze religieus was en alcohol en tabakco gemeden heeft en regelmatig naar de kerk ging. Doch kreeg ze nooit zulk een respect in de kerk als die ze kreeg in de jalsa. Ze zei dat ze zich heel speciaal voelde op de jalsa. Een niet-Ahmadi-vriend vanuit Kazachstan bedankte de kalif en de gemeenschap vanuit het diepste van zijn hart voor de uitnodiging tot de jalsa. Hij zei dat hij een religieuze geleerde was die opnieuw verschillende geloven onderzocht gedurende 50 jaar. Doch het motto liefde voor iedereen, haat voor niemand was het meest aantrekkelijk voor hem. Dit was een zaak waarover andere islamitische bewegingen niet over hebben nagedacht. In deze tijd waarin extremisme op zijn hoogtepunt is en religieuze intolerantie wijd verspreid is, was het enkel de Ahmadiyya gemeenschap die werkte aan mensheidvriendelijke projecten. Op die manier worden de leerstellingen die altijd al in de islam aanwezig waren, weer aan het licht gebracht. Deze leerstellingen zijn nauw gebonden aan de harten van tientallen miljoenen mensen en vooral aan de Kazachstanen. Hier zijn de religieuze leiders bang van en willen daarom de Ahmadiyya-gemeenschap schade toebrengen. Verzoek zij om te bidden voor de veiligheid van Ahmadis in Kazachstan. Ook waren er veel gasten uit Sierra Leone. Een van hen vertelt dat de Jalsa live werd uitgezonden in Sierra Leone en dat zelfs de president hiernaar heeft gekeken. Hij bood zelfs een geschenk aan de gemeenschap als felicitatie voor de Jalsa. Minister van Justitie van Trinidad en Tobago kwamen naar de Jalsa en zeiden dat de liefde die de gemeenschap heeft voor hun kalif niet te beschrijven is in woorden. Hij zei dat de organisatie van de Jalsa enorm is en dat men kan voldoen dat God achter deze gemeenschap staat. Hij zei dat hij enorm geroerd was door de Jalsa. Een groep van gasten uit Kroatië, bestaande uit 5 katholieke dames en 4 universitaire dames, kwamen naar de Jalsa. De hoofd van een moslimvestiging in Zagreb kwam samen met 3 katholieke mannen. De hoofd van de Arabische moslimvestiging zei dat hij de meerdere evenementen heeft bijgewoond, maar nergens zag hij jonge kinderen water dienen zoals bij de Jalsa. Hij was ook onder de indruk van de studenten van de Jamia en andere jonge vrijwilligers. Een dame zei dat ze verwonderde wanneer de vrijwilligers een pauze namen om te rusten.
Ze vertelde dat ze nog nooit zulke toegewijde vrijwilligers heeft gezien. Een student zei dat ze het meest bevredigd was met de antwoorden die de kalif gaf op haar vragen en dat ze voelde dat als de moslimwereld zocht naar de leiding van een huzoer, hun problemen zouden worden opgelost in een vredevolle manier. Ook een andere universitaire student uitte haar genoegen over de antwoorden van huzoer op de vragen. De directeur van het ministerie van Cultuur vanuit Haiti was ook te gast op de Jalsa. Hij zei dat hij het verheugd was om de Jalsa bij te wonen en om te zien dat zulke een organisatie een voorbeeldgemeenschap is voor de hele wereld. Hij zei dat hij onder de indruk was van iedereen die werkte op de Jalsa en hun bewonderde, het zij jong of oud. Verder presenteert huzoer de meningen van de nieuwe leden van de gemeenschap. Een dame uit Mexico vertelt dat ze veel zaken heeft bijgeleerd door de Jalsa. Ze zei dat ze niet enkel bewust werd van de realiteit van het leven, maar ook realiseerde wat de oorzaken zijn van de huidige stand van de moslimwereld. Ze zei dat ze voelde dat de secte waartoe zij behoorde goed was. Maar nadat ze de Jalsa heeft bijgewoond, ze realiseerde dat hier in deze gemeenschap de gezegende voorbeeld van de heilige profeet, vrede zij met hem, werd gevolgd. Ze bad altijd om te behoren tot de beste der mensen en geleid te worden door de ware kalif. Ze zei dat haar gebeden werden verhoord doordat ze tot de gemeenschap toetrad. Een nieuw Ahmadi van Belize zei dat hij na de 3-daagse Jalsa realiseerde hoe uitgebreid het bereik van de gemeenschap is. Hij zei dat de organisatie van de gemeenschap opeen werd uitgevoerd op een fascinerende wijze. Hij ontmoette mensen van 80 verschillende landen met verschillende achtergronden. Hij apprecieerde het grote aantal aan vrijwilligers die hard werkten om de Jalsa te leiden tot een succes. De voorzitter van de vrouwengemeenschap van Marshall-eilanden, die een nieuwe lid van de gemeenschap is, zei dat het bijwonen van de Jalsa een enorme zegen is. Ze observeerde dat iedereen het gevoel van liefde had voor elkaar. Dit was een toepassing van de liefde, van de motto, liefde voor iedereen, haat voor niemand. Ze voelde indrukwekkende gevoelens tijdens de toespraak van de kalif en ze werd zelfs tot tranen gebracht. Ze vond ook de belevenis van de beit zeer prachtig. Een Afrikaans-Amerikaanse lajna, een vrouwelijke lid van de gemeenschap, vertelt haar droom aan huzoer.
In haar droom verrichtte ze het gebed in een prachtige en zeer grote moskee. Ze herkent de mensen daar niet en elke keer voelt ze alsof ze in een ander land is. Tijdens de Jalsa, waar mensen vanuit de hele wereld samen het gebed verrichten, voelde zij dat haar droom waar werd. Een nieuwe Ahmadi vanuit Mexico zei dat de mensen vanuit verschillende landen vol liefde waren voor de kalif. Hij zei dat de gemeenschap een voorbeeldgemeenschap is en dat het een belichaming is van de ware leerstellingen van de islam. Een imam vanuit Mexico, die de gemeenschap toetrad, samen met 70 volgers, zei dat hij talrijke zegeningen van God zal nederdalen tijdens de Jalsa. De toespraken van Huzur vergroten niet enkel zijn kennis, maar gaven hem ook innerlijke vrede. Elk bijwoner van de Jalsa was als een getuige van het feit dat islam een religie van vrede is. Een nieuwe Ahmadi uit Panama zei dat hij het meest onder de indruk is van de organisatie van de Jalsa en liefde en eenheid die werd geuit door iedereen. Hij zei dat hij een revolutionaire verandering zag gebeuren in zijn leven. Een Ahmadi uit Frans-Guyana, die de eed aflegde in 2008, kwam naar de Jalsa voor de eerste keer. Hij zei dat hij geboren was als moslim en dat hij de eerste Ahmadi was in Frans-Guyana. Nu dat hij de Jalsa heeft bijgewoond, realiseert hij nu echt de betekenis van de Ahmadiyya gemeenschap en de kalif. Een vriend uit België zei dat wanneer hij voor de eerste keer een Ahmadi-moskee bezocht, hij de liefde voelde die hij ook in de Jalsa terugvond. Hij legde de eed af tijdens de internationale beit en zei dat hij niet kan verwoorden wat hij voelde tijdens de beit. Door de ontmoeting met de kalif realiseerde hij dat dit inderdaad een kalif is die verkozen is door God. Een vriend uit de Filipijnen heeft ook de eed afgelegd tijdens de Jalsa. Hij zei dat door de Jalsa bij te wonen, hij gevonden heeft wat hij naar op zoek was. Met de wil van God wil hij de rest van zijn leven doorbrengen als een Ahmadi-moslim. Hij vond dat de liefdevolle enthousiasme van de vrijwillige werkers van de Jalsa prijzenswaardig was. Hij zag hun werken van 's morgens tot 's nachts en deze belevenis heeft zijn hart gewonnen. Een vriend van Mali, die de eed aflegde in de Jalsa, zei dat hij nog nooit zulke gevoelens ervoer als de gevoelens die opkwamen tijdens de beit. Hij zei dat de tegenstanders van de gemeenschap zelfs op zijn best geen fractie van een evenement zoals de Jalsa kunnen organiseren.
Hij zei dat zelfs de Verenigde Naties geen evenement zoals de Jalsa kunnen organiseren. Een vriend uit Kazachstan zei dat hij al meerdere malen de Jalsa heeft bijgewoond, maar dat dit de eerste keer was dat hij verbleef in de Jamia. Hij prees de organisatie van de verblijfplaats, die zorgde voor een sterke band tussen de mensen van verschillende landen die er verbleven. Het gezamenlijke gebed werd in groot aantal mensen verricht. Dit was heel belangrijk voor hem, aangezien het moeilijk is in zijn streken om het gebed gezamenlijk te verrichten met veel mensen. Met de genade van God hebben dit jaar onze persteam en het persteam van Groot-Brittannië samengewerkt om voor de eerste keer en de Jalsa werd uitgezonden, zodat de boodschap van Ahmadiyyat en de ware islam de mensen heeft bereikt. Ook de buitenlandse pers en media hebben positieve commentaren gegeven. De boodschap van Ahmadiyyat heeft ongeveer 13 miljoen mensen bereikt in Groot-Brittannië. Artikels worden nog steeds geschreven en nieuwe worden nog steeds uitgezonden. Naar schatting zijn er 12 tot 13 miljoen mensen buiten Groot-Brittannië die de boodschap hebben ontvangen. Mensen van de pers en media die verschillende of geen geloof hebben, kwamen de Jalsa bijwonen en waren onder de indruk. Althans, hebben deze mensen hun eigen kledingstijlen en tradities. Sommige vrouwen kleden zich bescheiden, maar dragen geen sjaal. Hoewel er sommigen zijn die een sjaal nemen. Wij kunnen hun niet zeggen dat ze een sjaal moeten nemen. Sommige mannen hebben een strikt en stijf karakter. Een BBC-correspondente die naar de Jalsa kwam, had op een gegeven moment haar hoofd niet bedekt. Een man heeft een sjaal op haar hoofd gelegd. De vrouw was bescheiden gekleed en had haar hoofd wel bedekt, hoewel het op een gegeven moment niet zo was. De correspondente, die een Ahmadi kende, lachte met hetgeen wat de man deed, maar zei dat dit negatief en beledigend zou kunnen opgevat worden, zou het iemand anders geweest zijn in haar plaats. Mannen moeten onthouden dat ze niet het recht hebben om anderen op te leggen wat ze moeten doen en moeten zichzelf onder controle houden. Het is niet hun taak om de hoofd van een vrouw te bedekken. Mannen worden gevraagd om hun ogen neergeslagen te houden en moeten dus hun eigen verplichtingen naleven. Er is geen enkel bevel van God die zegt dat men met dwang de hoofden van moslimvrouwen moet bedekken, laat staan niet-moslimvrouwen.
Het zijn zulke mannen die strikte gedachten hebben en sommige andere rare mannen die de islam tot schande brengen. Niemand mag denken dat zij verantwoordelijk zijn om de wereld te hervormen. Een gelijkaardige voorval vond plaats, waarbij een man zei tegen een Ahmadi, die een journaliste vergezelde, dat hij de vrouw moest vertellen om haar hoofd te bedekken. Zulke mannen adviseer ik dat ze eerst zorgen voor hun eigen families. En de wereld zal met de wil van God vanzelf hervormen. Het zijn zulke voorvallen die mensen de rug doen toekeren naar de islam. Eerder vermeldde ik het verhaal van een journaliste die zich verwijderde van de islam door de harde en strikte wijze van haar vader. Wanneer ze de vrijheid zag in de Jalsa, wenste ze dat ze geboren zou zijn in een Ahmadi-familie. Het zijn vrouwen die de vrouwen moeten hervormen, zeker in Europa, waar er een ophef is dat moslimmannen hard, onrechtvaardig en wreed zijn. Zulke acties door mannen verergeren de zaken. Zulke zaken moeten door vrouwen behandeld worden met vriendelijkheid. De Lajna doen hun werk en het maakt niet uit, want de journalisten die de Jalsa bijwonen, kleden zich bescheiden op hun eigen manier. Met de genade van God speelt MDA een enorm belangrijke rol in het uitzenden van de programma's van de Jalsa. Ahmadis en ook anderen hebben zeer goede commentaren gegeven. En niet-Ahmadi-Arabieren hebben ook goede reacties vertoond en zeiden dat dit inderdaad de ware islam is en de ware khalif is die de moslim-umma nodig heeft. De MDA-uitzending werd ook live getoond op nationale zenders van Ghana en Sierra Leone en op een privézender in Nigeria. Dit werd ook goed opgevangen voor de kijkers. Een commentaar van Ghana zei dat ze veel gehoord had van de gemeenschap en dat ze verbaasd waren om MTA te zien, omdat hun imam vertelde over de valsheid van de gemeenschap. Een niet-Ahmadi-dame besliste om Ahmadi te worden. En Ahmadi schreef dat ze voor de eerste keer de internationale bijtceremonie had gezien en zich trots voelde om Ahmadi te zijn. Een andere persoon schreef dat hij de programma's van de Jalsa zag en de filosofie van de gemeenschap begreep en beslist heeft om Ahmadi te worden. Veel mensen hebben commentaren gezonden met de boodschap dat ze spoedig de gemeenschap zouden toetreden. Een christelijke vriend uit Sierra Leone
schreef dat het een zegen was om de live-programma's van de Jalsa te bekijken. Een andere persoon schreef dat ze hun buren hebben uitgenodigd om de Jalsa te bekijken. Een ander commentaar was dat de Jalsa een spectaculair evenement was. En velen zeiden dat de uitzending van de Jalsa goed werd opgevangen door de niet-Ahmadis. In Nigeria hebben naar schatting 1 miljoen mensen gekeken naar de Jalsa op televisie. Ongeveer 330.000 mensen hebben de Jalsa bekeken door livestreaming op het internet. We moeten onthouden dat positieve feedback ons moet aanmoedigen om verder en beter te werken en de zaken niet laten rusten. Vooruitstrevende gemeenschappen proberen zichzelf telkens te verbeteren. We moeten beseffen dat er altijd tekortkomingen kunnen zijn. Deze kunnen opduiken in deze grootschalige organisatie. Dit is op zich niet zorgwekkend, maar deze moeten genoteerd worden en moeten verbeterd worden voor de volgende keer. De tekortkomingen worden niet enkel veroorzaakt voor werkers, maar kunnen ook opduiken door sommige koppige bijwoners van de Jalsa. Hier moet men ook op voorbereid zijn en deze mensen moeten opgeleid worden voordat ze naar de Jalsa komen. Verder heb ik geïnformeerd over een vrouw die met kinderen zat in de grote tent. Een werker merkte dit op en zei tegen de vrouw dat er een aparte tent was voor moeders met kinderen. Hierop zei de vrouw dat ze hier niet van op de hoogte was, maar dat ze zou vertrekken naar de andere tent. Later realiseerde de werker dat de vrouw een gast was en geen Ahmadi. Ze verontschuldigde zich en zei dat ze mocht blijven zitten indien haar kinderen stil kunnen blijven. Ondertussen begon een Ahmadi-vrouw die dichtbij was te argumenteren met de werker, door te zeggen dat als zij geen probleem had met de vrouw, waarom de werker daar dan een probleem van maakte. Gelukkig reageerde de werker op een gepaste manier en liet de situatie niet uit de hand lopen. De vrouw vroeg of er een hadith is die verbiedt dat men niet mag zitten in de grote tent. Zulke hardnekkige vrouwen moeten hun houding veranderen. Als men vraagt naar een hadith, dan staat er in een hadith en in de Heilige Koran dat men instructies moet volgen, ongeacht van wie de instructies komen. Een amir wordt met plezier gevolgd, maar in de heilige profeet, vrede zij met hem, zei dat men een amir moet volgen, ook al heeft hij een hoofd die zo klein is als een rozijn. Ook al is er een hadith of niet, zulke rebellerende houdingen mogen niet gezien worden als een kleine zaak. Inderdaad, de hadith zegt om instructies te gehoorzamen en na te leven, en dit is heel essentieel voor ieder van ons die zich Ahmadi noemt.
Zulke houdingen moeten genoteerd worden en doorgegeven worden aan de verantwoordelijkheden die de AIM-kaarten van deze individuen annuleren, zodat ze de Jalsa niet meer kunnen bijwonen. De gemeenschap heeft zulke rebellerende houdingen niet nodig. Verder is er ook een klacht met betrekking tot toiletten aan de vrouwenzijde die niet zo proper waren. Mensen hebben dit jaar het eten en het brood geprezen. Mogen Allah ons in staat stellen om dit nog verder te verbeteren. Een klacht werd ontvangen dat een oudere vrouw geen eten werd geserveerd, omdat ze te laat was. Iedereen, vooral zieken, kinderen en ouderen, moeten geserveerd worden met eten, als er eten is, ongeacht de tijd. In feite, er zou georganiseerd moeten worden dat zulke mensen op ieder moment met eten geserveerd kunnen worden. En hun zou moeten verteld worden dat ze speciale diensten verkrijgen. Men zou op een vriendelijke wijze moeten vertellen dat ze te laat zijn. Dit jaar werd er geëxperimenteerd met toiletten te installeren in tenten op een grote schaal en dit werd goed opgevangen. Russische gasten klaagden over transportfaciliteiten. Ze verbleven in de Jamia, maar de transport was niet voldoende, met als resultaat dat ze te laat aankwamen op de Jalsa en een gedeelte van de vroege programma's misten. Ook de terugkeer naar de Jamia was te laat, waardoor ze het tahajjud-gebed misten. Het transport moet verbeterd worden en dit moet genoteerd worden in de Rode Boek. Met de genade van God was de Jalsa in het algemeen heel goed verlopen en de gasten waren tevreden. Mogen de goede invloeden van de Jalsa een deel worden van ons leven. Zoals de gasten de werkers hebben bedankt, wil ik ook de mannen en vrouwen die vrijwillig werkten bedanken. Mogen Allah hun belonen en hun diensten aanvaarden en hun in staat stellen om de volgende keer nog betere diensten aan te bieden. Mogen hun diensten de geest hebben van de islamitische leerstellingen. Mogen Allah van de bijwoners en de werkers van de Jalsa waar Ahmadis maken. अगर किसी वजह से आज लेट हो गए हैं तो कल ये वक्त हैं खाने के इस पे आए या आइंदा जो भी वक्त हो, लेकिन रवैया हमदर्दाना और प्यार वाला होना चाहिए। इसी तरह इस दफ़ा जो तजुर्बा इन्होंने किया था टेंट्स में बड़े पैमाने पर वॉशरूम टॉयलेट्स वगैरह बनाने का, उसका भी अच्छी तारीफ की गई है। रशियन मेहमानों की एक तरफ से एक
शिकायत आई थी कि जामिया में इंतज़ाम था लेकिन ट्रांसपोर्ट का इंतज़ाम नाकाफ़ी था, जिसकी वजह से जलसे पर आते हुए देर हो जाती थी और एक आध तकरीर उनकी मिस हो जाती थी या कुछ हिस्सा उसका। इसी तरह वापसी पर भी लेट जाते थे और जिसकी वजह से तहज्जुद ज़ाया होती थी। तो इस लिहाज से ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को अगले साल मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है। इसको अपने सुर्ख किताब में सारी दर्ज करें, रेड बुक में। बहरहाल अल्लाह ताला के फज़ल से मजमूई तौर पर जलसा अच्छा गुजर गया, मेहमानों ने अच्छा असर लिया। मैंने कहा मुकर्रीन की तकरीरें भी अल्लाह ताला के फज़ल से अच्छी थीं। अल्लाह ताला इन नेक असरात को हमेशा कायम भी रखे और अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाने की तौफीक अता फरमाए। और इस जिस तरह मेहमानों ने तमाम कारकुनान का शुक्रिया अदा किया है, मैं भी तमाम कारकुनान का शुक्रिया अदा करता हूँ, कारकुनात का शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला उनको जज़ा दे और उनकी खिदमत कबूल फरमाए, उनको पहले से बढ़कर आइंदा खिदमत की तौफीक अता फरमाए और सिर्फ ज़ाहिरी खिदमत ना हो बल्कि इस्लाम की तालीम की हकीकी रूह भी उन्हें पैदा करे और उन्हें सबको शामिल होने वालों को भी और इन खिदमत करने वालों को भी हकीकी और सच्चा अहमदी बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।